Hallo kijkers van Frans Fitness, mijn naam is Frans en welkom bij een nieuwe video waarin ik een vraag ga beantwoorden die ik vrij vaak zie langskomen. En dat is de vraag wat een goede leeftijd is om te gaan beginnen met bodybuilding. En vaak gaat deze vraag gepaard met een jonge leeftijd en de mythe dat trainen in de groei jouw groei zou stoppen of remmen. Nou, ik kan jullie in ieder geval verzekeren dat bodybuilding niet de oorzaak zal zijn dat je groei remt of stopt, zoals de mythe jou graag wil doen geloven. Maar ik snap natuurlijk wel dat die mythe vrij angstaanjagend is, want wie wil nou maar zo klein blijven als ik ben? Wat er wel voor zorgt dat jouw groei stopt of remt, is ondermatige voeding. Nou, dit heeft onderzoek al allemaal uitgewezen. Krachttraining heeft geen directe invloed op groei, maar voeding wel. Dus als jij te weinig eet, dan groei je niet meer of je groeit juist heel erg langzaam. Nou, dat is eigenlijk logisch ook als je erover nadenkt vanuit jouw lichaam. Stel je bent 1,60 meter en je krijgt al niet genoeg voedingsstoffen binnen om te groeien, dan heeft jouw lichaam zoiets van, waarom zou ik eigenlijk gaan groeien? Ik ben nu zo groot en ik kan nu al niet voldoen aan de eisen die ik stel, aan de bouwstoffen die ik nodig heb. Waarom zou ik dan nog groter worden? Want dan krijg ik het alleen maar moeilijker. Nou, dat is natuurlijk logisch, dus om dat te voorkomen moet jij zorgen dat je genoeg voedingsstoffen binnenkrijgt, dat je dus goed eet, maar ook vooral gezond eet. Allemaal van die lege calorieën, lege snoepjes enzovoort, zul je niet zoveel aan hebben. Je moet echt goede voedingsstoffen binnenkrijgen en niet alleen maar rommel. Nou, hier komen we dus weer terug op bodybuilding. Stel je voor dat jij matig eet, er net aan toe komt en dus groeit. Stel jij gaat bodybuilding doen, dan stel je weer extra eisen aan je lichaam, waardoor jouw lichaam meer voedingsstoffen nodig heeft. Als jij dat dan niet opvangt, dan zul je zien dat jij inderdaad in jouw groei gaat remmen. Want jij krijgt niet genoeg bouwstoffen binnen. Stel, even in een metafoor, je bent een huis aan het bouwen en daarvoor heb jij 100 metselaars klaarstaan. Maar die metselaars die kunnen helemaal niks helpen om dat huis op te bouwen als er geen stenen zijn. Dus je moet zorgen dat je een goede voorraad aan grondstof hebt voordat je kan gaan denken aan groeien. Dus daarom is het weer erg belangrijk dat je dus goed blijft eten. Nou, wat ik zelf het belangrijkste vind bij het beginnen met bodybuilding en de leeftijd die daarvoor nodig is, is dat jij zelf mentaal volwassen genoeg bent om jezelf te kunnen gedragen in een gym. Dat jij dus niet daar een beetje loopt gaan spelen en met je vriendjes aan het kloten bent, terwijl andere mensen wel graag serieus willen trainen. Nou, hiervoor is waarschijnlijk ook vaak de leeftijdsgrens die gyms stellen, zo rond de 16, dat jij zonder begeleiding mag gaan trainen. Onder de 16 jaar mag je wel lid worden, maar dan heb je vaak een volwassene nodig die jou moet begeleiden dus. En vanaf je 16e mag je individueel gaan trainen. Dus nou, als je 16 bent, dan zou ik zeggen, ga zo snel mogelijk de gym in. Daarvoor, je kan het doen als jij denkt dat je kan gedragen daar en serieus bezig kan gaan. En dat jij iemand hebt die jou daarbij wil helpen. Bijvoorbeeld je vader of een oudere boer. Als jij echt jong bent en je wil alleen gaan trainen en het kan, de mogelijkheid is er, zorg dan dat je alles erg voorzichtig doet. Zorg dat je niet aan hele grote gewichten gaat beginnen. Zorg dat je echt alles gewoon, zoals ik eigenlijk altijd zeg, rustig opbouwt. Dus lichte gewichten, zorg dat je de vorm onder de knie krijgt. Want zodra jij een jaar of 15, 16 wordt en jouw echte testosteron gaat inkikken, dan zul je zien dat de echte groei dan al gaat komen. En dan kan je alvast een goede basis gelegd hebben. Nou, ik hoop dat jullie deze video informatief vonden en dat ik veel van jullie vragen hiermee heb beantwoord. Mochten jullie meer vragen hebben, dan kunnen jullie die kwijt in de reacties. Kan ook op mijn Twitter, daar staat een linkje van in de beschrijving. En ik zie jullie de volgende keer weer met een nieuwe video. Later!